Hey, Clipcar Plus. Dit is onze domein. We zitten hier al even met snel. Clipcar, jongens. Clipcar? Hey, wie bent de doellezen? En doosjes nou? Nee, clip. Kat. Hey, wie bent de doellezen? En doosjes Nee, nou? doellezen. Nee. Hey, wie ben de doellezer? En Jim Sjur en hij, Clipcar Plus. Nou, ik ben Sibren en ik kom uit Boekpost. En ik ben eigenlijk een van de doellezers. Ik ben Ronald Wielstra, 23 hier en eveneens een van de doellozen. Doellozen. Wie ben nou in de studio van de doellezer? In Grace. In Grace. Ja. En waarom zit je hem hier? Omdat het dicht bij werk is en nou, dan hebben we hier de studio, dat is bij de Tiertsa kwam. En dat is eigenlijk de reden waarom we in Grace ben. Omdat die hier al dichtbij is, dat we al zo heen kennen. Maar dit is die benning. Dit is mijn benning, ja. Zie, ben hier eigenlijk ook, maar eigenlijk ik ben net. Oké. Dat is eigenlijk hier, ja. Lang verhaal. Ja, lang verhaal. Wie kwam op het idee om Frieske noemers eigenlijk ja, een beetje te verbouwen eigenlijk. Ja. Te verneuken. Nee. We hadden nou een stuk of 4 of 5 en ja, ik denk wel dat het een succes wordt. Ja. Wat voor rol is het? Ik ben een mooie mem. Als het goed is. Op de snelle beats, joh. Ja. Dit is trouwens de mem van Doutsen, maar dan even helemaal stript. Ja, juist wel. Ja, dat is eigenlijk is dat het noemen. Eigenlijk best wel simpel eigenlijk. Ja, en alles bier en ander. Klinkt het zo. Uitbracht toch Marista uit Dronriet. Dat is hem naar dat is de mem van Doutzen. Dat is de mem van de oudste, ja. Met toeval belden ze van Strawelte en ze giet wat heen en weg. Ja. En toen ja, kwam het op single. Helemaal net de bedoeling, maar Nee. uiteindelijk is het toch wel... Ja. Er komen nog meer. Er komen er, hopen we wel. Ja. Jim had nou een clip uit. Wat vindt de man van Strawelte hier eigenlijk van? Oh, wacht even. Nou krijgt een clip uit. Wat vinden de man van Stravelte hier eigenlijk van? A, die hebben hier toch haar leven omgooid binnen de boeddhisten wij in Tibet. B, Foppen van Stravelte hier op YouTube jet en doen ze toch Stravelte tip bij Noorderwien. En straks het baltje rollen hier en Stravelte vond het wel leuk en die hebben het weer tip bij Marista Records. En daar toch gaan ze nou een platendeal? Of C, geen commentaar volgende vraag. Oeh. Wat heb ik hier ook weer? Ik denk B en C absoluut net. Wat denk ik A? Dan wil het. Vraag 12. Hebben we hem hier Stravelte tafstemming van vregen? Is dat A, ja, maar die hebben we uitgekocht met het yield dat we verdienen hebben bij de vrouwenhandel? Of B, maar we niet doorzissen van uw advocaat? Of C, nee? Kijk, de vraag nog een keer herhalen. We horen maar B. B, door. Vraag 3. Waarom verhuis je hem noemers van oren? C.